Voor de kinderen in de Venraadse Brugske werd de zomervakantie vrijdagmiddag feestelijk afgetrapt met een zomeractiviteit. Speelcoach Henk is een van de drijvende krachten achter het spektakel en hij keek zijn ogen uit. Nou, vandaag hebben wij zoals elk jaar een grote activiteit. Maar we hebben 2 jaar niks kunnen voorzetten, dat geldt voor iedereen. En we hebben dit jaar gekozen voor een kleine kermis. En we hebben het echt vandaag gedaan omdat de meeste mensen, of de meeste kinderen, die zijn nog hier, maar die gaan allemaal op vakantie. Dus gisteren zijn er al veel vertrokken. Maar ja, we mogen niet kraken, we zijn ook al ontzettend druk. En we zijn net begonnen, dus ik denk dat het nog wel vol loopt. Ja, 3 mooie kermisattracties staan er. Ja, het is een drukte van belang, maar het is allemaal gratis toegankelijk, hè? Het is gratis toegankelijk voor iedereen, zeg maar. Zelfs wat ik hier tref, zijn echt kinderen uit Oekraïne die bij het Rijland zitten. Die hebben we meegenomen hierheen om lekker te laten zien van wat gebeurt hier op Brugske. En iedereen is welkom. Er zijn allerlei nationaliteiten, ik geloof dat hier wel 20 nationaliteiten zijn. En dat vind ik er mooi aan. Ja. Ja, en ik hoor ook de mensen uit Oekraïne zijn ook heel erg blij dat ze hier mogen zijn. Hij zijn apetrots. Ik heb er net een paar gesproken. Ben jij Henk? Ik zeg ja, ik ben Henk. Ja, ze is geweldig, zeggen ze, wat hier gebeurt. Nou, en wij vinden dat zelf ook, maar ja, wij doen het natuurlijk voor de kinderen. We krijgen ontiegelijk veel respect en dat is belangrijk. Ja, we staan op een nieuw plein eigenlijk, hè. Het is allemaal vernieuwd in Brugske, er is veel gebeurd. Er is dus veel positieve verandering in Brugske op dit moment. Er is veel positieve veranderingen, ja. Je ziet het ook aan de kinderen, ze kunnen nu veel meer spelen, zeg maar. Als je achter mij kijkt, heb je het grote park. Nou, er staan ontiegelijk veel toestellen op het moment, maar er komen er nog bij. Er komen nog 2 of 3 bij. Het park is bijna klaar. 10 september is de opening. En je ziet nu al dat er veel kinderen aan het spelen zijn. En dat is belangrijk voor de kinderen. De kinderen die moeten later ook kunnen zeggen, we hebben dit gedaan, snap je? Ja, als speelcoach ben je natuurlijk ook wel betrokken bij het wel en wee van de kinderen in Brugske. Ja, hoe is dat voor jou om te zien dan? Ik kan me voorstellen dat het echt wel gewoon veel positieve energie geeft ook. Nou luister, ik krijg energie juist van de kinderen. Daar krijg ik echt energie van. Als ik dat niet had, ik denk dat ik zo liep met de ziel onder mijn arm, zeg maar. Dus daar ben ik wel trots op. Ja, en als je dan hier om je heen kijkt, wat denk je dan? Geweldig, geweldig. Ik kan niet anders niet zeggen dan geweldig. En iedereen ken ik, iedereen kent mij. Trots zijn we allemaal. Dus ja. Nou, wanneer is dit voor jou geslaagd? Nu al. Nu al. Ja.